U stond daar in die luchthaven en we hebben u uitgenodigd om met u even te praten hoe het nu met u gaat. Nu een aantal dagen verder zijn en dat zagen we net ook wel op het beeld, nog lang geen rust in de stad is. Hoe is het eigenlijk met u? Ja, persoonlijk voor ons, na 2 dagen dachten we van ja, we hebben de emoties wel onder controle. We hebben alle beelden gezien, maar we hebben nog nooit zoveel tranen in onze ogen gehad als vandaag. Dus het is duidelijk dat dat nog een tijd zal duren en dat dat zal moeten slijten. Het is heel raar, ik word ontzettend getroffen door tekenen van menselijkheid. Mensen die zo heel onspontaan overvallen met gevoelens van medeleven, soms een kleine banale onnozelheid. En dan springen aandacht en dan springen de tranen in mijn ogen. Dus ik heb ondertussen begrepen in de laatste 2 dagen dat het nog een tijdje moet slijten. Hè? Yes. We gaan in dit gesprek niet op jacht naar die tranen, maar we gaan wel even terug naar dat moment, ja, om even u daar te plaatsen. We zien u vrij snel. Ik weet niet of we ook uw vrouw in beeld zien. Ik dacht net niet. Jawel, ze maar hier, dit, want hier zien we u al. Hij staat daar recht. Ja, oh, daar staat uw vrouw. Ja. Ja. Dit is net na de klap. Dit is 4 minuten na de klap. Ja. Dit is 30 seconden na de klap. Daar liggen wij op de grond naast die rode valies. Dat is weer 4 minuten later. Als een beetje door elkaar heen. Dus ziet er ook is al een beetje opgetrokken. En daar rechts, ja, nu zie je het niet meer. Dat is de plaats waar de bom afgegaan is. Ik denk 20 meter achter ons. Dat was de tweede bom. Hè? Voor alle duidelijkheid. De laatste die ontploft is als er nog passagiers in de ruimte waren. Ja. Dat was terreur. Wij zijn daar 4 minuten blijven liggen, bewegingsloos. Ik had dat ook gevraagd aan mijn vriendin, omdat ik bang was voor Kalashnikovs, zoals ze in de Bataclan gedaan hebben. Eventueel ook granaten. Ik verwachtte 2, 3 schutters. Wij zaten midden in die arena, dus ik ging ervan uit dat we eraan waren. Ik verwachtte een kogelregen. Zij ook. Ik was eigenlijk de seconde aan het aftellen toen ik met mijn gezicht op die roze marmeren vuile en stinkende vloer lag, die naar de ontploffende bom rook. En ik dacht ieder seconde van ja, het is gedaan. De volgende seconde zijn we niet meer. En dat heeft 4 minuten geduurd voor. Want ik wil even inpikken op wat de burgemeester zegt. Ik begrijp dat men paracommando's zet om de mensen een veilig gevoel te geven. Net voor we de luchthaven binnengingen, passeerden we 2 paracommando's, een man en een vrouw die lustig aan het keuvelen waren. Ja, wat moeten ze anders doen? Als je daar dag in dag uit gedropt wordt, begrijp dat ook wel. Maar het heeft wel 4 minuten geduurd voor wij daar mensen zagen die onze veiligheid een beetje konden verdedigen. En ik kan u verzekeren, in zo'n omstandigheden, als je ieder moment een derde en een vierde bom verwacht en granaatschutters verwacht, dat is heel lang. Ja. Heel erg lang. Ja. Ja. U bent daarna naar buiten. U bent daarna naar buiten gelopen. Ik heb het de vorige keer gejaagd, even met u over gehad. Gejaagd bent door een paracommando in paniek die wist dat er nog een explosie ging komen. Die wist dat er nog een explosie ging komen? Ja, dat heb ik eergisteren in een ander tv-debat van de brandweercommandant vernomen die als eerste daar ter plaatse was. Ik zat daarnaast. Juist. En die man heeft dat toen gezegd. Ja, en daar schrok ik wel heel erg van. Dat de inlichtingendiensten dat toen wisten. Ja. Blijkbaar nog voordat die taxichauffeur een profiel gegeven had van de 3 daders met hun karretje, waren dus 2, 3 minuten na de aanslagen, na de explosies, waren de inlichtingendiensten blijkbaar op de hoogte van het feit dat er nog een bom lag. Ja.